He? Hoe is het? Wanneer kom je nou zo de kast, joh? Ja, dat duurt nog even. Als ik jou zo zie, zou het wel snel kunnen. Ik zat eigenlijk te twijfelen, want ik moet ze optreden hier op een strandpaviljoen. Of onze eigen auto dat zou redden. Ik had het over toppers. Ja. Dan moeten we er eentje bij halen, hè? Want onze auto hield er een paar keer mee op, maar er moest olie bij, maar we wisten niet welke olie. Leuk dat jullie weer kijken naar mijn nieuwe filmpje, oftewel mijn vlog. Het is een hele drukke week geweest. We hebben gerepeteerd met de band. We hebben de Amsterdamse zomer gehad. Ik heb nog opgetreden in Suushuisterveen. Wat heel bijzonder was en heel druk. Het was een hele gekke week. En ik moet je zeggen dat ik zelf erg genoten heb. Het was lekker weer. Met de kuikentjes gaat het allemaal goed, lieve mensen. We gaan zo even repeteren in de Wisseloord-studio. Hier zat vroeger mijn oude platenmaatschappij Phonogram. Dus ik ben hier veel geweest. Dus dat gaan we eventjes doen, gezellig. En dan zie ik weer mensen van de band, dus daar heb ik wel zin in. Hoe is het hier, jongens? Ja, zeker. Goed. Gaat het goed? Ja. Is het leuk? Ja, het is helemaal. Heb je er zin in? Volgende stap is, Hoe is het? Wanneer kom je nou zo de kast, joh? Ja, dat duurt nog even. Als ik jou zo zie, zou het wel snel kunnen. Ja, nou, ik zou zeggen. Nee, hoe is het allemaal hier, hè? Lekker hoor. Goed zo. Lekker. Een hele goede middag. Jojo. Wat een gezelligheid. Ja, hoor. Ja, zo. Ja, ja. Woe! Kijk eens. Hey Paul. Hey. Wat een gezelligheid. Hallo, hallo. Hier zijn de blazers. Ja, de blazers. Ik weet niet, ze beginnen geloof ik met zingen met me. Amsterdam. Zit je me uit te lachen? Altijd toelachen. Oké. Hij kan wel altijd zingen. Hoe is het, jongen? Zal ik je dan net ook al rijden? Ja, dat zei ik ook tegen hem. Hij rijdt me gewoon voorbij. Helemaal goed. Naar mijn huis uit, hoor. Dus, Nou, jongens, fantastisch de band. Het is een hele jonge band, toch? Of niet? Ik zei, ben ik nou zo oud geworden voor die gast aan zijn jonger? Allebei. En die gasten zijn goed. Hebben ze zich nog aangepast, hè, voor vandaag. Maar leuke gasten, maar ook, dus je voelt gewoon de, dat. Frisheid. Top, ik ben helemaal blij. Tot van de week, lieve schatten. Dankjewel. Dag, doei, doei. Doeg. Doei. Maar het was leuk. Hey, wij moeten nog een tellertje naar boven, even een kort quoteje opnemen. Dat heb ik helemaal geen zin in. Nee, dat snap ik, maar dat is toch de bedoeling. Ja. Hallo. Hey, alles goed, hoi. Ja, zeker. Nee, het is dus inderdaad het intro schermpje voordat het hele gebeuren gaat beginnen. En daarin wordt eigenlijk gewoon alle artiesten zeggen een paar zinnen. Dus dat is welkom bij de Amsterdamse zomer. We zijn in het Olympisch Stadion. Okay. Amsterdam is voor mij. En dat gaan we gewoon met elkaar door elkaar heen snijden. Eerste zin is, vandaag vieren we de zomer in Amsterdam. Ja. Vandaag vieren we de zomer in Amsterdam. Vandaag vieren we de zomer in Amsterdam. Vandaag vieren we de zomer in Amsterdam! Ja, wij zijn onderweg naar Eindhoven. Dan mag Geertje zo gaan zingen. En volgens mij is er iemand jarig. Ik hoop niet dat het een tuinfeest is. Het wordt in ieder geval een regenachtig tuinfeest. Maar ja, goed. We gaan het zien. Ik heb er zin in, zoals altijd. En Mark ook, hè Mark? Altijd, we gaan ervoor, vol gas. Ja, ja. Ja, ja. Alles, alles weten, nou, we zijn nu even bij Havana. We zitten eigenlijk te twijfelen, want ik moet ze optreden hier op een strandpaviljoen. Of onze eigen auto dat zou redden. En volgens Mark kan het. En mijn buurjongen en de zoon van Angelique is ook mee. Om even te kijken. Maar goed, ik heb al gezegd, ik ga niet duwen. Nou, we gaan met onze eigen auto. Mark, zeker weten. We zien het wel zelf, hè. Nou, Mark, we gaan er weer tegenaan. We hebben eerst Amsterdamse avond. Daar heb ik heel veel zin in. Vanmiddag nog gerepeteerd in het Olympisch Stadion. En vanavond sta ik daar met een bak aan collega's. Superleuk. Zie ik nog een duet samen met Jeroen van der Boom. En ik open, dus dat vind ik altijd mooi. En daarna gaan we door naar... Suurhuisterveen. Suurhuisterveen. Dat ligt... wat ligt waar? Nou, Groningen. Drachten. Hoeveel kilometer? 174, net gecheckt.
Lach gewoon. Lach gewoon. We hebben toch niks te doen, dus gas op de plank. Voor een opdoen. I love Amsterdam. Vandaag vieren we de zomer in Amsterdam. Welkom in het Olympisch Stadion. Welkom bij de Amsterdamse zomer. Ergens in Friesland, bij een pompstation, want onze auto hield er een paar keer mee op. Maar er moest olie bij, maar we wisten niet welke olie. Er niet nog een flesje in, denk jij? Mark? Eén flesje genoeg? Jawel, hij gaf een liter aan, toch? Nou, we gaan het zien, jongens. Je weet het, je kunt me volgen overal. TikTok, Instagram, Instagram Story, Facebook, Twitter. En natuurlijk mijn eigen YouTube kanaal waar je nog steeds lid van kunt worden. Kost je helemaal niks. Ik wou het nog maar eventjes melden. En ja, aanstaande vrijdag is natuurlijk het programma op televisie. Waar eigenlijk vijf singer-songwriters gaan strijden met welk liedje ik ga uitkomen volgende week. En dat ziet er heel veelbelovend uit. Dus mocht je geïnteresseerd zijn en het leuk vinden, dus aanstaande vrijdag bij SBS6... zing ik leuk, maar er zijn nog veel meer mensen met prachtige liedjes. Dus dat is hartstikke leuk. Jongens, bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. Doei.